Welkom in Tialf bij het allereerste Friese kampioenschap ploegachtervolging van Squalben. Ja. Ja, het tempo loopt heeg, het niveau is goed. Goeie ploegen, een mooie reetrit midden. Dit binnen de mannen van Arem, zocht er goed uit. Er gaan geruchten dat je in een hele goede ploeg gaat. Ja. Ja, dat is er. Dat is eigenlijk dit en Marvin. Ja, deze en Marvin hier. Nee. En wat wordt je strategie? Het en lange slagen maait zie je. En ja. Ga je mooi om een prijzen? Nou, ik een beetje, maar vooral van genieten. Jongen, er wordt rap rijden. Mooie techniek, lange klappen. Jongens, vertel eens even hoe de rit is. Hoe gaat het? Ja, goed. Hartstikke goed. Heel goed. Ja, heel goed. En kun je me even omschrijven hoe de rit verroen? Ja, nou ja, de hoerstappen met gong nog wel goed. Alleen echt het laatste stukje. Toen rek ik wat de controle bij hun kwijt. Want ja, je moet er echt als ploeg functioneren, hè? Ja, dat heb ik wel vroeg, maar toen een pitsie mislukt. Hoe kon het nou dat je helemaal kwijtrekt? Ja, de ene ging sneller dan de andere. En dit binnen de vrouwen van Frensjer. Een heel mooi ploegje. Waar mag je nou op letten als je maar een team rijden moet? Bij elkaar blijven. Ja, die moest goed bij elkaar bloeien en je moest een beetje op hetzelfde tempo bloeien als de laatste. Maar soms best moeilijk. Ja. En hij je met traint? Ja, correct een beetje en in Ljouwert. En hij je een goede ploeg? Ja, wel. Ja, ja. En hier de ploeg van Frensjer. Drie sterke vrouwen. Kan wel eens een hele rappe tijd worden. En hier gaat het mis. Het verbouwen is voet. De ploeg met bij kwam er blijven, maar dat slaagt het net. Ja, het was best moeilijk, maar we hebben het gehaald. Je benen worden heel best wel snel moe eigenlijk. En kon je hem een beetje goed balken blowen als team? Nou, ik ben fruit. Ja. Maar wij bleven wel buiken, hè? Ja, het ging op zich wel goed, ja. Heb je hem wat een snelle tijdel zetten? Dat weten we niet. Dat weten we niet, nee. Ik denk het wel, maar ik hoop dat we doorgaan. Ja, En wie het nooit leuk om hier al mooi te doen? ja, superleuk. Superleuk. Ik hou van kerkmuziek, kerkorgel, kerkmuziek, daar hoort het ook bij. Maar ik heb ook wel een missie om het orgel te promoten onder de jongeren. Want het is steeds meer een vergeten instrument. Want de jongeren komen steeds minder in de kerk. En van psalmen en gezangen moeten een beetje de moderne jeugd, jongeren moeten daar ook niet zoveel meer van hebben. Het is wat te gezapig. En, ik probeer een andere weg in te slaan en hun muziek te spelen op dit prachtige instrument, want dat mag niet vergeten worden. Dat is mijn drive. Don't you worry, child. She has got a plan for you. Don't you worry now. Mijn kinderen zeiden, je moet eens wat op YouTube zetten, want je kan veel meer dan alleen maar zondags in de kerk spelen. Nou, toen heb ik een stukje op YouTube gezet. Nou, van het een kwam het ander. Ik heb dat ingespeeld en één week of 10 dagen later hadden we contact met de Swedish House. Nou,
Die mensen waren zo enthousiast. Dus ik ben in Ziggo Dome bij hun geweest op uitnodiging, een concert bij te wonen. En een dag later kwamen ze in de Koepelkerk in Leeuwarden. Nou, dat was echt een hele bijzondere belevenis. Ze hebben ook even op het orgel gespeeld. En, nou, ze waren erg onder de indruk hoe hun nummer op een echt kerkorgel klonk. Dat hadden ze nog nooit gehoord. Maar dat vonden ze echt hartstikke mooi. Nou, dat was voor mij ook echt een hoogtepunt. Maar ook voor mij een beslissing van, hey, dit pad ga ik verder op. Ik vind het toch wel mooi omdat je zoveel reacties ook van jongeren krijgt. Goh, wat dit klinkt dat prachtig. En ja, dat drijft mij ook die kant op om te zeggen, ik ga hier meer mee doen. Dus vandaar dat ik wat meer aan de weg timmer en wat meer muziek voor jongeren speel op zo'n prachtig instrument.